Sluit lekker je ogen. Leg eventueel je handen op je hart of één op je hart en één op je buik. En luister met de oren van je hart. Binnen in mij, waar het licht altijd is geweest, maak ik contact met zuivere geest. Waar in mij waakt het licht, eeuwig fluisterend, op dat gloort wat was verduisterd, daar in mij raakt het licht. God, Godins vonk zo diep, activeert datgene wat eerst sliep. En zo, naakt, in het licht, op zielsterrein, incarneer ik mijn ware zijn. Herhaal in jezelf, als je voelt dat te willen doen. In en door alle tijden, tijdlijnen, ruimtes, dimensies en levens heen. Onder alle omstandigheden, ongeacht of chaos zou rondwaren, of angst eens de kop op zou steken. Ongeacht wat anderen zouden denken, of verkiezen, of van me eisen zouden, herinner ik me het licht. Verbind ik me met mijn licht. Herinner ik me mijn diepste zijn, dat eeuwig onschuldig is en rein. Herinner ik me mijn ware waarde, waarom ik hier nu ben op aarde. Herinner ik me mijn komaf, pure waarheid, holy love. Ik weet wat ik in wezen ben. Ik vertrouw wat ik in wezen ben. Ik integreer wat ik in wezen ben. Ik belichaam wat ik in wezen ben. Ik veranker wat ik in wezen ben. Ik eer wat ik in wezen ben. Hier, nu. Ik richt me altijd op hetgeen ik in wezen ben. Ik ben mijn anker. Ik ben genade. Ik ben liefde. Ik ben waarheid. Ik ben licht. Ik ken de weg. Hierop richt ik mij tot ik het geloof, dit weet en voel, ervaar in alle weefsels
vezels en lagen van mijn multidimensionale zijn. Tot mijn ziel als geheel zich thuis weet. Hier, nu. Ik herinner me, besef, weet dat ik van onschatbare waarde ben, nu en altijd. Het is deze wetenschap van binnenuit die mij hier en nu bevrijdt. Ik ben onafhankelijk. Ik ben vrij. Ik ben onvergankelijk. Want ik ben mij. Hier, nu en al. Alle liefde vanuit mijn hart en ziel naar jou.